Mishandelingen, ontvoeringen, hacken, kanalen die zomaar opeens strikes ontvangen. Iedereen kan zien dat het nep is, het is geacteerd. En als er dan toch iets aan de hand is, dan zit er altijd een vies luchtje aan de zaak. Het gaat al lang niet meer om de entertainment. Er worden smerige trucjes gebruikt om publiciteit te krijgen. Waarom? Omdat een kanaal met de realiteit, de waarheid, de werkelijkheid of kwaliteit nooit groot kan worden. Misdefinitie is een van de uitzonderingen die wel over de realiteit gaan, over de werkelijkheid van iedereen, over de maatschappij en over het gedrag van mensen. Je ziet meteen het verschil in het soort video's dat ik maak. Als ik bedreigd word, zie je geen heftige actiebeelden van een bedreiger in het bos. In de praktijk krijg je gewoon een e-mailtje of telefoontje waarin je met de dood wordt bedreigd. Als ik te maken krijg met de politie vanwege mijn meningen, dan zie je geen spectaculaire beelden. Je krijgt namelijk gewoon een brief om je te melden op het politiebureau. Of ze komen op een dag langs als je aan het poepen bent. Nou, als je met één hand je broek probeert op te houden terwijl je naar de voordeur strompelt, heb je echt niet de tijd om je camera te pakken. Als ik in een winkel een conflict krijg met een medewerker, dan word ik echt niet met geweld de winkel uitgewerkt. Dan volgt er een gesprek. Nou, je ziet waar het allemaal toe leidt. Ik ben al 2 jaar bezig en heb nog nauwelijks abonnees. Om echt groot te worden heb je andere kwaliteiten nodig. Met de realiteit kan je hooguit enkele tientallen abonnees krijgen. Jonge jongens zijn in het voordeel. Ze hebben veel klasgenoten en veel volgers. Het maakt niet echt uit wat ze doen. Ze zijn zo een paar honderd abonnees rijker. Jonge meisjes hebben nog een extra voordeel. Als ze knap zijn, dan willen de meeste mannen op hen abonneren. Niet vanwege de inhoud, maar omdat ze denken dat ze het meisje kunnen fixen. Daarboven staan de mensen die iets doen waar veel vraag naar is. Bijvoorbeeld advies over hoe je illegale software kan krijgen. Als je nog groter wil worden, dan heb je grote vrienden nodig die het je gunnen. Dat geldt ook voor dik betaalde banen. Daar kan je in principe ook niet op solliciteren. Laten we eerlijk zijn. De grote kanalen zijn niet groot geworden vanwege de kwaliteit van hun inhoud. Die kanalen zijn allemaal groot geworden door vriendjes en trucjes. Maar vriendjes en gepromoot worden door vriendjes heeft wel een grens. Je kan namelijk niet groter worden dan degene die jou promoot. Hij heeft immers niet meer kijkers. Je ziet heel vaak dat jongens van een jaar of 16 zo rond de 300.000 abonnees hebben in Nederland. Dat is ook zo'n beetje de grens. Ze promoten elkaar, ze maken ruzie met elkaar, ze zorgen ervoor dat ze samen in de publiciteit komen, maar veel groter wordt het niet. Het wordt dus tijd voor een publiciteitsstunt als ze nog groter willen worden. De meest gebruikte methode om publiciteit te krijgen is de makkelijke weg te kiezen door iets te doen wat al populair is, bijvoorbeeld gamen of fake pranks. Maar je ziet dat ze steeds extremer moeten worden om nog kijkers te krijgen. Ze spelen nu al toneelspelletjes waarin het vooral draait om geweld. Maar ook dat werkt niet meer als mensen er eenmaal aan gewend zijn geraakt. Als kanalen merken dat ze niet meer groeien, worden de trucs heftiger. Ze proberen medelijden op te wekken. Opeens zijn ze dan gehackt. Dat stelt in de praktijk helemaal niet zoveel voor. Gewoon een puber die op een verkeerde link klikt, illegale software downloadt, naar porno kijkt of zelf iets doms doet. Het gaat niet eens om de precieze waarheid, maar om wat er daarna gebeurt. Als bedrijven worden gehackt, dan willen ze dat het liefst geheim houden, vanwege de imagoschade. Maar deze YouTubers willen het liefst zoveel mogelijk publiciteit genereren om er zelf beter van te worden. Ook met die strikes is er iets raars aan de hand. Veel grote kanalen die gestrikt worden, blijken toch zelf de regels te hebben overtreden. Best wel bizar als je erover nadenkt. Voor grote YouTubers is YouTube gewoon hun baan, hun toekomst, hun inkomsten. Ze hebben een groot netwerk en een manager. Als ze een strike krijgen, dan zou je verwachten dat ze er alles aan doen om te voorkomen dat ze er meer krijgen. Maar deze kanalen blijven de regels overtreden totdat hun kanaal verwijderd wordt. Dan krijgen ze veel publiciteit en komen ze er beter uit. Ik zeg niet dat het allemaal fake is, maar ik zeg wel dat het allemaal plaatsvindt onder zeer verdachte omstandigheden. Om te kunnen blijven profiteren van de publiciteit worden ze steeds gekker. Ze nemen daarbij grote risico's. Als er links naar virussen verschijnen op je kanaal, dan ben je gewoon aansprakelijk voor de schade die een ander oploopt. Als je kanaal wordt verwijderd, dan mag je officieel geen nieuw kanaal meer openen. Natuurlijk zijn er trucs om het toch te kunnen doen, maar je moet toch elke dag vrezen dat een medewerker je kanaal weer verwijdert, omdat ze echt wel weten wie erachter zit. Je loopt ook het risico dat mensen je niet meer serieus nemen. Dat is misschien niet zo erg als het kinderen zijn en ze toch wel aannemen wat je allemaal zegt, maar als ze ouder worden, dan heeft je kanaal geen bestaansrecht meer. Is het natuurlijk nooit opgevallen dat je op de televisie en op YouTube voornamelijk bagger ziet, dat kwaliteit er niet toe doet? Dat komt omdat de realiteit en de werkelijkheid niet verkoopt. Populaire programma's worden ook beter bekeken dan wetenschappelijke documentaires. Dat komt omdat mensen verslaafd zijn aan drama en haat. Ze willen roddel zien, ze willen actie, ze willen spanning, ze willen snelle beelden zodat ze hun korte concentratieboog kunnen bevredigen. Mensen laten zich graag foppen. Als je als kijker steun blijft geven aan drama, haat en publiciteitsstunts, dan kan je verwachten dat videomakers die troep blijven maken voor het geld en de weergave.